Voor een reuzenpanda is het eigenlijk maar een kleintje, hè. Het is misschien daarom dat de mensen ons gewoon panda noemen. En niet Aluropoda melanoleuca. Ja, maar waarom noemen ze ons nooit eens pandabeer? We zijn toch beren? Ja, en het heeft lang geduurd voor ze erachter kwamen. Weet je waarom? Wij zien er anders uit, hè? Kijk eens. Ah ja, wij zien zwart en wit. Ja, dat klopt. Raar dat die gekke mensen dat niet eerder zagen. We zijn toch ongeveer hetzelfde gebouwd als beren? Ai nee, wat steek jij nu weer uit? Je blaft precies gelijk een hond. Heb je niet op de kalender gekeken? Het is vandaag 17 maart. Ik blaf omdat ik eenzaam ben. Allee, begrijp me niet verkeerd, hè, maar ik wil gewoon een levenspartner. En jij denkt dat iemand u gaat willen, met je 6 vingers. Maar je hebt toch ook 6 vingers? Anders zouden we niet kunnen eten. En dan nog een probleem, hè? Waar vind jij nu nog een levenspartner? We zijn met uitsterven bedreigd. Oh, ik verhuis van naar China. Daar zijn ze met zoveel meer dan hier. En ga je daar dan zo luid blaffen totdat ze bij jou komen? Nee. Ik sluip snel, maar toch stil, door het bamboebos. En ik wacht tot ik een eenzame panda hoor blaffen. Romantisch zijn, hè? Not. Ik snap niet dat jij een partner wilt. Jakkes. Komt omdat jij nog maar 3 jaar bent. En ik ben er al 5. Ik wil mij voortplanten. Allee, gelukkig dat we dan in de zoo wonen. Anders had je nog maar 10 jaar te leven. Maar nu heb je nog 25 jaar te leven. Oké, ik verhuis wel niet naar China dan. Ik zou inderdaad minder lang leven als ik in de natuur zou wonen. En hier zorgt de mens voor ons. En daar zou ik in de val van de stropers kunnen trappen. Eigenlijk hebben we het wel goed met z'n tweetjes, hè? Dat is waar.